Wie is Johanneke eigenlijk? Eigenlijk sinds ik mezelf ken, ben ik bezig met beeld, taal en muziek. Ook vertalen wat ik voel en zie in beeld en in taal en muziek. Maar ook, ik ben ook wel heel erg iemand die observeert in wat ik lees in de krant of wat ik zie op straat of wat ik zie in mijn eigen huis of wat ik zie in de mensen. En dat pak je meteen en dat gebruik je. Ja, eigenlijk een soort van, ik zeg altijd, ik verzamel momenten eigenlijk, stukjes tijd. Omdat ik ze wil bewaren en dan later weer kunnen delen met andere mensen. Omdat ik gewoon heel veel momenten iets te mooi vind om een soort van ongezien voorbij te laten gaan. En nou zijn de afgelopen jaren wel heel erg in de stroomversnelling geraakt, hè? Ja, of eigenlijk. Ben jij? Ja, afgelopen 2 jaar, eigenlijk sinds ik met Productiehuis Oost-Nederland samenwerk, is er heel veel gebeurd. Ik ben een beetje parallel aan toen ik met ze begon samen te werken, begonnen met NNNN, elektronica duo met Tony Noble. En inmiddels hebben we ook een drummer en een cellist erbij. NNNN is eigenlijk een soort indie-tronics project. Ik zing, mijn stem wordt geloopt, ik speel piano. Tony maakt beats en hij komt uit de drum en bass. Ik kom uit de akoestische wereld. Dus niet. En ik ben Deventer dichter sinds een jaar ongeveer. Dus ik dicht ook heel veel nu over de stad. Dus dat heeft je allemaal heel veel gebracht. Hoe is dat? Het is Kun gewoon, je het zelf maar, bijhouden? Kijk, eigenlijk is het zo dat ik als kind precies dezezelfde dingen deed. En eigenlijk bijna nog met meer geestdrift, omdat er nooit... het was allemaal goed, want je bent een kind en je ouders klappen toch wel, zeg maar. Nu worden er natuurlijk meer eisen gesteld aan wat ik maak. Ook van, ik ben zelf heel kritisch. Je bent je eigen grootste criticus, denk ik. Maar dus het is wel normaal voor me om met al die dingen bezig te zijn. Maar zeg maar, de manier waarop het nu allemaal, waarop ik het allemaal kan verbinden, is nieuw. En ook de mensen die ik erbij betrek en die mij weer bij hun projecten betrekken, dat is heel erg nieuw. Ik was heel solistisch ingesteld van kinds af aan. Dus dat is eigenlijk wat ik vooral ook heel bijzonder vind. Dat het veel meer de verbinding met andere mensen is aangegaan. En daar leer ik heel veel van, ook muzikaal. Nooit meer baan mee op je bord. Misschien dat je je naam behoudt, maar spoedig spreekt geen mens je taal. En sta je slechts gekerfd in steen. Nooit meer honger, geen verlangen. Nooit meer schrijven in de trein. Nooit meer vloeken, nooit meer ruzie. Nooit meer angstig hoeven zijn. Je hebt een paar dingen meegenomen die belangrijk voor je zijn. Ja, eerst mijn dagboek. Nee, ik heb eigenlijk wel altijd waar ik ga wel een dagboek bij me. Ik schrijf ook echt sinds mijn 11e of zo al dagboek. Dus ik heb ook echt zo'n stapel. Yeah? Waar ik ooit ook allemaal liedjes van wil maken. Door er gewoon random met markeerstiften in te krassen. En alles met elkaar te verbinden. Lijkt me zo vet. Maar ja, dat zijn dan weer van die plannen. Dat is zoveel werk. Oh ja, en dit is mijn microfoon. Nou ja, omdat ik zing. En, wanneer wist je dat je kon zingen? Ja, of weet je, wist je het altijd al? Ja, volgens mij kon ik eerder zingen dan praten. Dus het is wel echt heel van altijd al. Zo. Het zit gewoon in jou. Ja. En nog twee, een kaleidoscoop. Ja, twee. Ik heb er best veel. En ik vind kaleidoscopen super mooi. Ik weet niet zo goed wat het is, maar ik hou heel erg van symmetrie en van patronen. Ik zie ook overal patronen in. Als ik bijvoorbeeld een bijzondere tegelvloer, dan wil ik daar al een foto van maken, omdat dat patroon heel mooi kan zijn. Of gewoon blaadjes op de grond. Of de huidstructuur. Of vruchten. Maar dan zo ingezoomd dat het bijna maanlandschappen lijken. Dat vind het is ik... ook dat ritme wat je aanspreekt. Ja, ritme. Ja. Ja. En verhoudingen en kleur. Schakeringen. Ja. Al die dingen. Snapshots of eternity. Oké, die talentprijs, die nominatie, hoe is dat? Gewoon heel bijzonder. Ik voelde me wel vereerd. Ik dacht wel een beetje van, een talentprijs is natuurlijk niet iets wat je op je 80ste krijgt. Dus wat dat betreft is het niet vroeg. Maar toch voelt het wel een beetje vroeg om genomineerd te worden voor een prijs. Dus dat is toch mooi? Ja, dat is supermooi. Dat is een heel groot compliment.